Zo. Eén spelletje ga ik spelen. Eerst huiswerk maken. Is goed. Er is een nieuwe update beschikbaar. Wilt u deze downloaden? Is het nou wel verstandig voor het huiswerk maken een update downloaden? Meestal duurt dat zo lang. Misschien duurt deze update helemaal niet zo lang. Maar het is wel leuk, een nieuw besturingssysteem. Dan kan ik allemaal nieuwe dingetjes doen en dan lijkt het alsof mijn laptop nieuw is. Ik heb wel niet zo heel veel tijd vanavond. Ik ga het gewoon proberen. Nog 4 uur en 23 minuten. Wat heb ik gedaan? Hoe staat het met je huiswerk ervoor? Ik zie een zwart scherm. Hij is aan het updaten. In besturingsupdate. Hoe dom kun je zijn? Dat duurt altijd lang. Maar hij is bijna klaar. Hij staat op 99%. Maar dat staat hier al 1,5 uur. Ik zal maar gaan rennen.